Hallo en welkom, stralende ziel. Wat fijn dat je erbij bent, wat fijn dat je kijkt. Deze keer gaan we het hebben over transformatie. En de transformatie van de oude wereld naar de nieuwe wereld. En eigenlijk de oude aarde, de 3D-aarde, naar de nieuwe aarde, de 5D-aarde. En wij als lichtwerkers hebben natuurlijk ontzettend veel werk al verricht in onszelf om allerlei transformaties door te gaan. En onze energie dus helemaal, zoveel mogelijk in ieder geval, in die 5D-energie, dus de nieuwe wereldenergie te krijgen, zeg maar. En dat is ook onze taak. Hè? Hoe meer wij in die vijfde dimensie energie kunnen zijn, hoe meer wij eigenlijk in die liefdesenergie kunnen zijn, hoe meer wij de transformatie kunnen helpen, kunnen assisteren op die manier. Dus hoe meer wij in de liefde zitten, hoe beter het is, hoe meer we eigenlijk bijdragen aan de wereld en deze transformatie. Maar, ik weet niet hoe het bij jou zit, maar in ieder geval voor mij is het zo dat ik nog steeds toch wel af en toe in oude stukken stap. Of dat oude stukken, oude angsten, zeg maar, mij weer terug in die angstige oude wereld trekken. En dat hoort helemaal bij het proces. Dus ik kreeg van de gidsen een kleine techniek, een meditatie waarmee we dus oude stukken die nog in die oude wereld gevangen zitten, of vastzitten eigenlijk, terug kunnen halen naar het hier en het nu, naar de vijfde dimensionele wereld, de nieuwe wereld waar we naartoe gaan. Hoe we dat gaan doen. Het begint door helemaal in je hart te zitten. Dus zoveel mogelijk liefde te voelen. Je hart zoveel mogelijk te openen. En dan gaan we eigenlijk onze wereld veranderen. Dus we stappen van die nieuwe wereld weer bewust in de oude wereld. En het kan zijn dat je visualiseert dat je op een wereldbol vol licht staat en dat die wereldbol weer eigenlijk geswiped wordt. Ja, dat je die swiped naar de oude wereld. Hè? Dat een donkere wereld weer is, de 3D-wereld. En je staat daar nog steeds in je hartenergie, want alleen de wereld is veranderd, heb je geswiped. En voor de rest, jij bent nog dezelfde. Jij hebt nog die liefdesfrequentie in je hart. En dan pak je eigenlijk, alsof dit een hele prachtige bol licht is, pak je daar een stuk uit. Jouw liefdesenergie. Jouw liefdesessentie. Eigenlijk jouw essentie. En die hou je zo in je handen, zo voor je uit. En daarmee magnetiseer je alle stukken terug naar jou. Die nog gevangen zitten of die nog eigenlijk aan het ronddolen zijn in deze oude wereld. Als dat klaar is, sluiten we onze handen. We nemen het weer mee terug. We swipen weer in gedachten naar de nieuwe lichtwereld. En we laten de stukken die we terug hebben verzameld, samensmelten in ons hart. Dat gaan we doen. Dus neem misschien nog eventjes een slokje water. Of zorg dat je lekker zit. Wat het ook is voor jou. En we gaan beginnen. Adem. Adem een paar keer diep in en diep uit. Adem in. En adem uit.
En nog een keer adem in. En adem uit. En nog één keer adem in. En adem uit. En dan roep ik de Pleiadische afgezanten van het licht aan. En ik vraag hen bij ons te komen. En in een prachtige kring om ons heen te komen staan. Om iedereen die deze meditatie doet. En neem even een moment om die prachtige energie te voelen. Die beschermende energie, die beschermende cirkel. En dan roepen we ons hoger zelf aan. En we vragen ons hoger zelf om bij ons te komen. En onze persoonlijke gidsen van licht en liefde. Wees welkom. En dan vraag ik aan de Pleiadische afgezanten van het licht om onze cirkel heen kristallijne pilaren te plaatsen. En ik roep aartsengel Michael van licht en liefde aan. En ik vraag hem ook om bij ons te komen in deze prachtige cirkel. En al deze lichtwezens vullen onze cirkel met hun liefde en hun licht. Voel hoe dat gebeurt. En adem, adem naar je hart. En op je uitademing laat je los. Ontspan je. Ontspan je de duisternis, de verkrampingen, de spanningen, wat het ook is, die je rond je hart hebt, die jou verhinderen om je hart verder te openen. Blijf ademen. Blijf ontspannen. En open je hart. En ontvang de liefde in deze cirkel. Ontvang. Vul je hele hart ermee op. Vul jezelf met liefde. Neem een situatie in je gedachten, of haal dat erbij, waarin je liefde voelde. En dat kan een situatie zijn dat je in de natuur liep, of met vrienden was, met familie, of met je kind, met je huisdier. Die pure onvoorwaardelijke liefde. Haal die herinnering naar boven. Voel het. Voel die liefde. Vul je hart daarmee op. Open je hart daarvoor.
en laat het aanvullen met het licht en de liefde van je hoger zelf en jouw persoonlijke gidsen van licht en liefde. Totdat midden in je hart je een prachtige bal van liefde met je meedraagt. En focus je aandacht daar helemaal op. En misschien helpt het om je handen op die plek van je hartchakra te plaatsen. Voel die liefde. Voel hoe jij in de frequentie van de nieuwe wereld staat met jouw liefde. En misschien sta je wel op een prachtige, lichte wereldbol met jouw hart, jouw liefde en alle prachtige lichtwezens om jou heen. En dan vragen we aan de Pleiadische afgezanten van het licht om ons weer even terug te brengen naar die oude aarde, de 3D-aarde. Je kunt misschien ook wel zelf swipen. En anders laat je het over. Die prachtige lichtwezens om je heen. En voel hoe de energie verandert. Hoe je het eigenlijk al ontwend bent. En wees niet bang. Blijf in die liefde. Blijf die liefde voelen. Je bent beschermd. Je bent veilig. Met al die prachtige wezens om je heen. In jouw liefde. En dan pak je van die prachtige liefdesbol in je hart. Pak je een klein stukje. Een klein vlammetje. En die hou je zo in je handen voor je. En je laat dat vlammetje, dat stukje van jouw liefdesenergie, alle stukken terugmagnetiseren die zich nog bevinden in deze oude wereld. Misschien helpt het ook zelfs om je naam te roepen. En ik roep je terug, al mijn stukken, die hier nog in deze frequentie zijn, op deze oude wereld zijn. En als vanzelf magnetiseert het naar je toe. En als het genoeg is, dan pak je al die stukken vast in je handen. Je brengt het naar je hart. En dan vragen we nu aan de Pleiadische afgezanten van het licht om ons weer terug te brengen naar de nieuwe wereld, naar de nieuwe aarde. Of je swipt weer naar die prachtige aarde vol licht. En voel hoe de energie verandert.
En laat de stukken die je terug hebt gehaald samen smelten in je hart. En het zal vanzelf de weg terugvinden. En dan bedanken we al die prachtige lichtwezens die ons hebben bijgestaan tijdens deze meditatie. Dank je wel, Hoger Zelf. Dank jullie wel, persoonlijke gidsen van licht en liefde. Bedankt, Aartsengel Michael van licht en liefde. En bedankt, Pleiadische afgezanten van het licht. En ook bedankt, prachtige lichtwezens in een lichaam die hebben meegedaan. Dank jullie wel. En deze oefening, deze techniek kun je zo vaak doen als je zelf wil. Dus wees niet bezorgd van, oh, straks heb ik iets achtergelaten. Je kunt het gewoon zo vaak doen als je zelf wil. Oké. Tot de volgende keer. Wees stralend.